Ik ben er vanmiddag niet, dus u hoeft niet op me te wachten met eten. Oh, jammer. Wil had ons net een dinertje aangeboden. Sorry hoor, dan moet u maar geen afspraken buiten mij ommaken. Sorry, ik was even vergeten te zeggen. Annette. Ik denk dat we even moeten praten, hè? Zo kan het niet langer. Waarom? Ik ga toch binnenkort weer bij mijn ouders wonen. Oh, ik wist niet dat je besloot had om weg te gaan. Voor wie zou ik nou nog hier blijven? Ik wil bij ze zijn. Ik weet dat zij me nooit in de steek zullen laten. Is dat het? Zeg je daarom geen woord meer tegen me? Nou, het is toch zeker zo? U dacht dat ik Mark had vermoord, dat ik gek was. En toen mijn leven in gevaar was, zei u dat ik het me allemaal inbeelde. Wat verwacht u nou eigenlijk dat ik van u denk? Doe nou niet zo onredelijk. Je zei zelf dat je schuldig was. En het was heel goed mogelijk omdat je zo in de war was. En er werd van alle kanten een enorme pressie op jou uitgeoefend. Simon en ik hebben ons misschien vergist. Maar we hadden het beste met je voor. Ik begrijp je houding ook wel. Je dacht de hele wereld is tegen me, nou zij ook nog eens. Ja, inderdaad. Maar wat had jij in mijn plaats gedaan? Er waren zoveel punten die in jouw nadeel waren. En jij gaf toe dat je schuldig was. Had jij anders gereageerd? Ik weet niet. Kijk, iedereen maakt fouten, wij ook. Maar als echte vrienden proberen elkaar toch te helpen. Schuldig of onschuldig. En dat is wat wij deden. Wij probeerden jou te helpen. Ik ben wel heel erg met mezelf bezig. Ja, en het wordt tijd dat de sfeer hier in huis een beetje opklaart. Het spijt me. Het spijt me dat ik zo afschuwelijk deed. Nou. Ik zal zorgen dat ik op tijd thuis ben en ik ga even naar Suzanne. Nou, mevrouw Alberts krijgt 500 piek van me. De trein is gulden of 100, denk ik. En hebben we nog geld nodig om in Parijs te leven totdat we werk hebben. Wat denk je, gulden of 30, 40 per dag of zo? Waarom gaan we niet gewoon weg? We hoeven alleen maar een kaartje te kopen. Geen probleem. Hoe ga je dat doen dan? Een bank beroven? Nee. Je kan toch gewoon de auto verkopen? Ik heb nog wat geld op de bank? Nee. Hoezo nee? Nee. Jij hebt het geld verdiend. Als we gaan, gaan we ook van mijn geld. Anders gaan we gewoon niet. Oh ja, meneer is bang dat ze zeggen dat je van de prostitutie leeft, zeker. Geen commentaar, ik wil niet. Houd er nou maar over op. Heer en meester heeft gesproken. Ik heb geen zin in dit soort discussies. Ik heb besloten, ja? Klaar uit. Je weet toch wat er gebeurt als we hier blijven? We kunnen toch moeilijk blijven wachten tot jij je geld bij elkaar hebt gespaard met je krantenwijk? Als we niet weggaan, dan gaat het mis met ons, Peter. Ik wil gewoon niet dat we alleen van jouw geld gaan, ja? Jezus, ben jij eigenwijs? Ben jij een koppig ventje, zeg? Is er een manier om deze hele klerenzooi te verlaten en dan ga jij niet mee om je trots? Daar gaat het helemaal niet om. Nou, jij bent deze rotzooi begonnen, dan luister je nu ook naar mij. Als jij mijn geld niet accepteert, dan accepteer je mij niet. En als je dus niet met me meegaat, dan ga ik alleen. En ik kom niet meer terug, hoor, dat meen ik. Jij hebt je trots. Nou, ik ook. Dus, je zegt het maar. Wat wil je? Oké, dan ga ik alleen. Jij bent het enige meisje waar ik ooit verliefd op ben geweest. De jongens op school zeiden, dachten altijd dat ik met iedereen liep te kloten, maar ik dacht alleen maar aan jou. Toen jij van school wegging, voelde dat zo kloten. Ik heb aan iedereen lopen vragen waar je was, maar niemand wist het. Ze zeggen wel eens dat mensen voor elkaar bestemd zijn. Nou, volgens mij is dat met ons ook zo. Wat die trots van mij betreft. Er is één ding wat ik in mijn jeugd geleerd heb, dat is trots. Elke keer als die klootzak me aan elkaar ging rammen, dan dacht ik, nou jongetje, ik ben veel beter dan jij, veel beter dan de rest van de wereld. Ik hou van jou, Suzanne, ik wil je niet kwijt. Echt niet. Oh, je maakt me zo gelukkig. Alles voorbij, zeg. Je hebt ook een rot tijd achter de rug. Nou, ik moet het vergeten. Ik wou alleen maar even zeggen dat ik niet vergeten ben wat jullie voor me hebben gedaan. De enige twee die steeds in me zijn blijven geloven. Dank je. Hé, maar niet om het een of ander. Ik moet nu weg.
Nou, misschien zie ik je morgen wel. Dag. Mm.